Ja, dat is hem haar. Bist du de man van de bosjes? Ja, nou. Viel heel spontaan dit. Het is mooi, hè? Een boek met een gouden randje. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, als allereerst, die gaan een heel leuk uitzicht, hè? Want Paken Zaken en Ome Tjibbe zijn dwaande bij de tuin van Ome Tjibbe en Tante Els. Dus dat is wel heel leuk. Daar zitten we de hele maand mooi net te zien. Dat vinden we wel leuk, hè? Hebben we wat vernieuwering. Die in de hele sleet uithekelen. Nou, dat ik dat dan ook zo zeg, hun toch al vast even de tuin een beetje netjes. En dan aan dat uw oorbouw echt heel kleren is, dan willen we uw tuin echt heel door de kop doen. En hun gaat dan echt nog wat meer door de kop. Dat we echt een beetje, nou ja, alles wat rechter en strakker en netjes. Want het is nou een dikke chaos. Maar die verbouwerij al helemaal, dan komt er helemaal tot daar. Dus ik krijg er wel zin in ook dat alles wel een beetje netjes maakt. Zo net jullie. Ik zal even naar de winkel, want Ildo haar sleepzak die stikken. Die rits doet er niet meer en ik ga zien ook het meidje komen, maar nou, nee. Dus even om een nieuwe sleepzak. Dan kun je vanmiddag weer gewoon in het sleepzakje bed. Heel handig. En daarna heb ik nog heel wat leuks, want dan ga ik naar de omroep voor een dubbelinterview. Ik vertel je hem daar nog even wat meer hoor. Nou, en mama zei, ze hekelen je sleet even mooi uit. Ik kan misschien wel net op mijn hiem komen nou, maar dit is wel heel mooi. Wordt het weer mooi netjes. Toppietje ben Heidi. Nou, parkeer ik de auto hier wel even. En tjoeng, allemaal magisch. Nou, en naar je sleepzak. Toppie. En een mooi watersgoed hier voor, hè? Maar leuk geloerd. Ik ben wel eens net zo van het watersgoed met geloerd, maar deze wie net super loerd. Want heel vaak dan als je die dingen met geloerd en dan tettert hij dat allemaal in. Dus ik ga het heel vol, maar ze vindt het wel heel mooi. Vind je het mooi? Nou ja, dat is echt wel bij Goudburg, nou. Ik zal haar even voeden en dan zien dat ze even koesten wel. Want ze had vandaag net zijn best koest. Nou ja, al een paar nachtjes net. Is weer wat verkouden en wat benauwd. Dus maar weer even een puffje en wat neusspray. En dan zien dat ze haar aan wel lekker deel wil. En als ik haar op bed heb, vertel ik je nog even wat meer over mijn interview van vanmiddag. Mijn dubbelinterview. Hey, vergeet je hem net te abonneren en even te liken? Dankjewel. Nou, maar is de shit zo mooi? Past perfect, man. Is dat mooi of wat? Zullen we bedje? Wat is dat? Wat is dat? Skut. Ze zit wel wat schieters, dus ik zal gaan gauw een bedje doen. Hey, nou, ik ga me heel even klaarmaken voor vanmiddag voor het interview. Ik heb hem nog beloofd om even wat meer erover te vertellen. En ik ga er even wat bij pakken. Ja? Maar het is een interview voor Omroep Friesland voor de Confierde kranten. En dat wordt een krant die in heel Friesland verspaard wordt. En in de kranten was dan graag een verhaal brengen over het meisje van Bennenverhaal. Nou ja, en ze willen ze dus mij interviewen en Lida. En dan wil ik nog even wat meer vertellen over Lida. Want dat is een Bennenboeken-ambassadeur en een Bennenboeken-schreeuwster. Dus dat vind ik heel nieuwsgierig. Een aantal boeken van haar koeken wel. En een aantal boeken ben nog naai, dus die wil ik heel graag nou hebben. Dat lijkt me wel leuk. Even zien. Ze had ze bijvoorbeeld de boeken schreeuwen. Moeske, mijn famke, zien lietse hekskes, schattig. Ik ben een opdracht. Ik wil geen broerke. Ik houd van pot. Knipperke en Pietje Fjouwen. Nou, Pietje Fjouwen koe ik wel. En Moeske, mijn famke ek wel. Dus nou, al die hele leuke boeken. En ze had ze nog volle meer maken. Hè? Dus dat is heel leuk. En ze is dus Bennenboeken-ambassadeur. Dus een keer ze ons kwam om te vertellen over Bennenboeken. En over hoe mooi het is om boeken te lezen en te schreeuwen.
Dus ja, ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig hoe het interview voor de media gaan zal. En leuk om haar te moetjen. En misschien kan wat van qua budgetten. Ik ben ook altijd wel van het lezen, dat weet je. Zaken zien boekenrekje. Dus ja, heel nieuwsgierig hoe dat voor media gaan zal. Ik neem je mee. Ik ga me dus al even omkleed. Make-up kop, liep het heel wat. Ildo die slipt nou hopelijk even. Ze is lang net fit, dus het bedrijf van die hazenslipjes en vannacht is haast net slip. Dus ik ben benieuwd hoe dat komt. Maar nou ja. Later. Oh ja, de tattoos binnen. Ik hield er al even zo hoor naar lijst in de vlog, maar ze ben binnen. Check. Er zit dus mijn QR-code. Ik wat liedjes. Dus ik ga ze mij in mijn tasje en in mijn auto. Dus mocht er iets zien komen, look even onder mouw. Dan, nou ja, ik hoop dan dat ik een paar bij me ga. Ik ga wat stickers dus en plak tattoos. Dus look even onder mouw en plak ze op en scan die QR-code en abonneer je dan even op uw kanaal. Want als je die QR-code dus scant, komt u automatisch op uw Chitsvlog YouTube kanaal. En dan druk even op het knopje abonneren en jou even een blauwtje kom heen bij de filmpjes. Dat echt super leuk vinden. En nou ja, ik zou zeggen, plak de tattoo en laat hem iedereen zien. En laat de meesten die een tattoo scannen, want dat kind dan, dus dat is wel cool. Zo, Jelke brengt zaken naar voetbal. Ik ga Ilda voortbracht en ik ben nu bij de omroep, dus ik ben klaar voor het interview. Ik ga naar binnen en ik ben nieuwsgierig wat de dag brengt. Ik neem je mee. Nou, ik stel even in de griem. Kist er nog wat voor mij? Ze glimt zoveel. Ja, ik glim, ja. En dat mooi, hè? De glimmende vlogster. Hey, dankjewel! Joe. Joe! Hallo! Ik kom Marijke. Ik ben Lida en ik kan heel Wil je nog even een proefje? boekjes krullen. Oh, en ik kan heel goed vloggen. Oh, dan is nog steeds ik dat zwarte wel, hè? Ja, precies. Ja. Maar dit is ook. Oh, dit is wel grappig trouwens. Zo is het apart. Ja, het klopt net. Hij staat wat Oh ja, daar is nou de... Maar dat Ja. is op zich. Mij een bank. Zit echt wat lekkerder. Nou, Liede is er gelukkig. Alles cool bij Riede. En we zien je nou even een boekje uit die we voor de fotobroek hebben. Want ook is mijn zogenaamd Sabere vallezen. Ja, wees. En Ja. wat is mijn vallezen? Ik dacht maar even nu de eigen werk, het spookskip. Het spookskip. En ik neem dat altijd boeken. Hè? Boeken? Want, ja, want het ben voor Ben bedoeld. Ja. Maar als schreeuwen ben ik heel serieus. Dus we zitten nooit boekjes, Boekjes. maar boeken. Boeken. Bennenboeken. Ja. Ik ga hem opslaan. Nou, best in orde. Ik geloof dat ik in een schoenmaker zit, maat. En de open Rona. Nou, dat is dat zin. Oh, ja, we krijgen nog een orenplant. Hij is echt heel dankbaar. Een orenplant. Het familie jongens. Ja, dat is hem haar. Bist u de man van de bosjes? Het ruis staat door het fruit. De bosjes, man. Hier is de opdracht gekregen, Erik. Hij wil je net heen. Hij had hem niet tot de deur. Oh, hij Kom op, maar kist ik hier langs. omdat er weer door het kabeltje heen, Ronald. Wat een drama. Het is wel wat. Nou, is het straks zien dat deze mooi is. Oh, echt, hè? Ja. Dit wie plant A, dit plant B. Dit heb ik niet de IJsland. Yes. En ik ging de... Die, Ja, ik voel. dus dat, ik weet net op dat die oorsom. Die voet in de oorsom. Die. Ja, Uw auto skodde zo heen weg over het zandpaadje dat ik mijn mobiel net stilhouden kon. Hé, nou is mijn selfie misleren, protlik. Hindert niet, Selfie. zei uw mem. Instagram zit echt net te wachten op het safels de einde bekje. Zou je wezen? Oh, die is leuk, ja. Vind ik. Ja. Ja, mijn gezicht zie er net helemaal op. Ik draait de volle... Naar Mita. volle pot. Ja. Ja. Als ik hem nog... een keer nog wel even een keer proberen. beetje in Maar die, ik vind het wel tra- leuk dat je hem dat contact maakt. vind ik ook wel heel leuk. Die Maar- en dan een beetje die gezicht nog naar de camera. Maar en het just een beetje omheen, zo echt. Ja, Maar nou vol verwachting, zeg maar. verwondering en verwachting. Ja, we gaan, maar dit idee is wel grappig. Ik ben een soort in de knooplijn. Nou, gewoon hoe het zelf lekker zit. Ja, toch? En dan Ja. inderdaad, maar een beetje maar omheen staan. Maar ik ben niet... Ja, Misschien. Want, ja, super. Nog een keer? ja, nou.
Viel heel spontaan dit. Zo, ja. En kijk wat meer naar mij dat draaien. Zo ja, super. Instagram zit echt net te wachten op het zoveelste eindebekje. Dat is wel heel mooi toepasselijk, hè? We zeggen een verzakken huske, trouw die bij hem misschien meer in. Hoe weet ik dat nou, zei ik. Nou, de foto hebben we. Wij gaan nog even een interview doen. Hey, dankjewel Alja. Nou, ik bedankt. Succes met de nabewerking. Die pukkels heeft voortwerkje, hè? Grapje, hè? Nee, grapje. Ah, nee, de fysici die had een speciale oorstep. Ik zei, oké, bedankt. En bedankt. Nou, we gaan direct een interview horen. We zitten nog even naar te praten, te kletsen. Ik ga iets heel moois krijgen. Ik ga een boek van zaken krijgen. Ze heb gezien al de sterrentocht, dus die gaan we zeker lezen. En van Ildau, als hij aan zijn krijgt wat ouder is, dweilt terug Wiert. Dus nou, misschien kan ik er wel eens mee beginnen. Waar Wiert vindt het nou al wel leuk. Ik denk het wel. Welke beestjes zien. En Dat is altijd de goed. loeren van beestjes kan snijden van. Ah, sure. Dat is hartstikke leuk. Ja. Nou, en nog wat boekenlezers. Een boekje. Wat is dit? Dit is echt informatiefolder. Boekenambassadeur. Want Spallen kent mij vrees uitnodigen als boekenambassadeur. Via de website gewoon onklikken. En dan komt zo met de koffer, mijn boeken. kom ik met Kom de ze boekenkoffer. los. Ja, kom ik Oh, jongens. in de klas net de squallen van denk, nou dat is hartstikke leuk. En dan kan ik vertellen, voorlezen en een heel soort vragen beantwoorden voor de band van hoe we de boeken Ja. maken. En maakt je wel eens een foutje en zo. Ja. Dat mij zal ik even vregen. Ja, dat is toch echt te gek. En ik zei direct echt van, hoe leuk is het als in mijn jeetje is, het is dat ik denk van, wat voor cadeau had ik nou? Ja, maar toch een boekcadeau. Keep je een boek. Dus om het even net weten, keep je een boek. En gaan even met de band naar de avond. Ik is zo lekker omstruinen om even tussen die boeken te sneupen. En Een Fries boek, hè? Dat mogen we er nog even. ja, wel heel graag Fries boek, dat zou wel heel mooi wezen. Maar, en ik vind het wat spannend om in Fries vat te lezen. Beziek je het gewoon. Ik bedoel, van de bank in het gauw, Ekkel Maxters en Vlaterke, dat hindert niks. En ja, wij zo'n zitten keer een boek. Ja. Nou ja, dit interview en de foto komt in de Nijenkranten komt verder. Dus zodra het hier uitkomt, dan breng ik hem op een hechter. Hey Lida, bedankt voor je, wat wie gezellig. Ik vond Leuk. het heel gezellig. Ja, en wij gaan elkaar lekker volgen op Instagram. Dus, en ik post nog wel even wat dingen van Lida. Dan kan ik haar even volgen op Instagram. Maar dat zou ik wel heel leuk vinden. Hey, Saki. Van de middag moest men even naar het werk komen, hè? Toen had men mij deze vrouw praat. En die vrouw schreef boeken. En die is binnenboekenambassadeur. Dus die gaat ons allereerst squalen en dan laat ze zien hoe mooi het is om boeken te lezen. Nou, ik zei, wij lezen ik heel vaak boeken, hè. En nou kreeg ze ook nog een cadeautje. In je van Ildau en in je van Dij. Welke is voor mij? Maar ze even shit. Sipke zien alle sterrentochten. Deze? Die is van Ildau. Dwaal terug weer. Maar ik denk, dit is voor die waar? Ja. Zo, hou dan die maar even vast. Dit is echt een mooie rol altijd. Mooi guy. Dat is mooi, hè? Een boek met een gouden randje. Tje. Cool. A few moments later. Hey Allegaar. Nou, we hebben een hele leuke dag. Het geeft naam met over het lezen van boeken. En hoe wichtig dat is voor de jeugd. En maar ik voor u als ouders om toch echt in het Fries te lezen. Dus dat wil ik je me echt mee aan. Het is zo leuk. En er zijn zoveel mooie boeken in het Fries. Dus lees Allegaar. En zoals ik al zei, jouw cadeau. Het is echt superleuk. Ja. Ik ben echt fan van Friese boeken. Dat weet je me inmiddels wel, kastvol. Dus, en er ben nog een heel soort die ik nog heel graag ga wil en lezen wil met zaken en Ildau en Jaren. Maar ja, ik ben fan. Hey, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet even een likeje op. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, zie ik je weer in een nieuwe chatvlog? Hey hoi!